tot volgende keer. Ik denk dat we niet eens een slechte wedstrijd hebben gespeeld. We hebben veel gecreëerd, veel aanvallend gespeeld, de balbezit. Alleen het gaat wel om scoren. Op die momenten dat we de kans hadden, dan hadden we niet te trekken over. En dan krijgen ze wel zelf tegen en dan wordt het lastig. Ik ben altijd geneigd om te zeggen dat het kwaliteit de tegenstander is. Zij hebben het gewoon goed gedaan. En waarom zou ik aan de overwinning die zij hebben iets tekort doen? Mijn jongens hebben hun best gedaan en we hebben alles gedaan wat in ons macht lag. En helaas was dat vandaag niet genoeg. Ik denk dat er nog wel meer ploegen zo gaan spelen hoe ADO heeft gespeeld. Ik denk dat we daarvan moeten leren. Maar ik denk dat we gewoon genoeg gecreëerd hebben. Kijk, als we die kansen niet hadden gecreëerd, dan had ik wat meer zorgen gehad. Maar we hebben de kansen vandaag wel gehad en niet afgemaakt. Dus daar moeten we van leren. Ja, of course, as I said before, like you are disappointed. Now we're looking forward to the next game to do our best and try to get maximum points. Doet het nog pijn dat je oude club jou vandaag verslaat? Nee, ik ben met 99% van de mensen ben ik uitstekend uit elkaar gegaan. Ik had wel van ze willen winnen, maar ik ga toch niet iets van de rancune hebben tegen iets of mensen waar ik 2,5 jaar met heel veel plezier heb mogen werken. Nee, maar ik kan me voorstellen dat het wel een beetje jammer is dat je juist tegen ADO je eerste nederlaag moet leiden. Nee, eigenlijk niet. Want dan zou ik dat tegen Feyenoord moeten hebben, tegen PSV moeten hebben, tegen Sparta moeten hebben, tegen Utrecht moeten hebben. Nee, het zijn gewoon wedstrijden die je allemaal graag wilt winnen. En je wilt altijd van je vriend winnen. En vandaag heeft mijn vriend gewonnen.